Bient Sport wordt mij mogelijk maken door Friesland Lies. Joen, het is vrijdag 28 november. Dit is Bient Sport. Maar Joen, King Cambuur zien belangrijkste spelers horen nooit de winterstop. Directeur Gerard van der Belt hoopt het van Wol. En ik aan tafel is eigen Cambuur-watcher Geert van Thun. En Sportclub Heerenveen had een nieuwe haartrainer. Dat was deze voor in je wedstrijd. En dat is Johnny Jansen. Lodewegers voelt zich gepiepeld. Dat mogen duidelijk zijn uit zijn gebaren. En Lodewegers heeft zich blijkbaar zo uitgelaten tegen Blom dat ook Lodewegers kan vertrekken. Ja, Johnny, dat wie ouderen sneuren in de Amsterdam Arena. Wat voest u eigenlijk van het besluit van Kevin Blom om de haartrainer Lodewegers voor te sturen? Ja, ik vond het gewoon kinderachtig. Kinderachtig? Ja, ik bedoel... Wat zei die, Johnny? Wat zei Dwight tegen die scheids? Nou, dit is eigenlijk het verhaal wat hij de hele tijd al heeft gehad. Hè? Van toch het verschil tussen Ajax en Heerenveen. Het voortrekken van Want dat bedoelde hij even richting Kevin Blom. Dat heeft hij gezegd en eigenlijk voor de rest helemaal niks. Nee, want Blom die fluit nou dit weekend in Emmen in Almere City. Dat zal puur tafel wezen, hè, denk ik dan maar. En nou staat de aanklager betaald voetbal ook nog een vooronderzoek naar de uitlatings van Dwight Lodewegers naar ouderin van die wedstrijd. Het wordt al je nevens mij wel wat grutter maken dan het eigenlijk is. Ja, maar Dwight heeft toch eigenlijk helemaal niks verkeerds gezegd. Ik bedoel, hij geeft aan wat hij vindt en volgens mij scheldt hij niemand uit, pakt hij niemand aan. Hij geeft gewoon zijn mening over deze situatie, maar ook wat hij gewoon veel vaker is tegengekomen. Nou ja, volgens mij is dat prima. Ja, maar skiers toch zo'n de druk eigenlijk van het tussenpubliek viel en dan benamen de liedste clubs als ze uitspelen in de Amsterdam Arena of de Kuipje, in de gruttere clubs. Herkent u dat? Ja, ik ben het. Niet alleen de grote clubs, maar thuisploegen, die hebben over het algemeen toch, ik zeg altijd 52, 48 in het voordeel, zeg maar. Je zag het Feyenoord-Dordrecht, dat Dordrecht rood krijgt voor een overtreding waar ik niet geloof dat die andersom gegeven was. Je zag het met de penalty situatie bij Heerenveen ten opzichte van Ajax. De gele kaart die vrij gemakkelijk gegeven wordt en andersom niet. Het is gewoon, en ik vind het ook wel menselijk voor een scheidsrechter. Hè? Als 50.000 mensen schreeuwt voor een hensbal. Dat is toch anders dan niemand schreeuwt. Dus het is ook niet zo dat het een groot verwijt is, denk ik. Van Dwight niet, maar ook van ons niet. Alleen, er zit toch een vleugje van thuisvoordeel in. Maar elke die speelt het een keer thuis. Dus dat is wat dat betreft alles wel wat nou hetzelfde te loeken. Het enige is dat in de Kuip en in Amsterdam, daar zitten 50.000 mensen. En die maken wel heel veel lawaai. Dus dat maakt het allemaal wel net iets moeilijker, denk ik, voor een scheidsrechter om sterk in je schoenen te staan. Ja, dat snap ik nog wel, Gerald. Maar je kunt ook, maar als ik naar Johnny hoor wat hij zegt, dan valt dat toch allemaal wat mee. Dan hoef je toch... Ja, maar ik vind het flauw dat hij weggestuurd wordt. Dat vind ik zo flauw. Ik vind helemaal, als de aanklager... Een mening mag je hebben, hè? Als hij de scheidsrechter scheldt of hij doet wat of hij maakt misbaar vanaf de kant, daar kun je iets van vinden. Maar de inhoud van zijn boodschap, nou, daar vind ik niks mis aan. Nee. En dus hij is er net bij, ja hij is er wel bij, maar zit op de tribune, Dwight Lodewegers. Dan neemt nou de taken oer van Dwight Lodewegers. Is het wat dat betreft echt voor die een hele oren tarriering deze week eigenlijk? Nee, helemaal niet. Verhoort er niks? Nee. Nou, die rol wordt toch oors, want er wordt aan zijn wol in het skoft zitten gewoon over koppies, zitten daar om te zien en dan verwachten ze gewoon een verhaal van die. Ja, maar het begin van de hele week hier naartoe, daar hebben wij gewoon hetzelfde gedaan als wat we anders doen. En Dwight heeft vandaag gewoon nog weer de bespreking gehouden. Dat morgen zitten we, voor de wedstrijd zitten we nog boven in een ruimte, doen we nog even kort de standaard situatie doornemen. En ook dan zal Dwight nog even het woord nemen en dan gaan we naar beneden en dan komt Dwight niet meer beneden. Want dat mooi net. Dwight Lodewegers bij mooi net in de catacombe komen. Nee. En net in de klaarkamer. Nee. Mag je wel communiceren tijdens de wedstrijd? Heb je een woordje, Johnny? Ja, altijd. Ja? Ja. En nu ook als hoofdtrainer? Ja. Nu ook. Of Timo doet hem in, of ik doe hem in. Maar we hebben altijd contact met Harmen Couperus, die op de tribune zit. Nou ja, dus we hebben altijd contact met mensen boven. Nou ja, en ik weet eerlijk gezegd niet wat de regels daarvan zijn. Nee, we hebben het even nice en ik moet ook even opzieken. Want we hadden de vraag gesteld aan Dwight Lodewegers zelfs. Wat mooi nou wol en wat mooi net? Nou, volgens mij mag ik de bespreking voor de wedstrijd gewoon nog wel doen. Maar daarna mag ik niet meer in de kleedkamer komen. En in de pauze niet in de kleedkamer. Ja, en niet in de dugout. Maar u heeft wel technische hulpmiddelen u staat wel in contact met Johnny Jansen en Timo Klompen tijdens de wedstrijd? Daar hebben we niet eens over gehad. Dat hebben we altijd met Harmen, onze keeperstrainer en een van onze assistenten. Om te kijken van hoe lopen dingen en hoe gaan dingen.
Dus ja, ik neem aan dat die vanzelf ook wel weer contact met elkaar hebben. Maar dat weet ik niet, heb ik niet over nagedacht. En wie bepaalt eigenlijk de opstelling nu? Mijn vrouw, eerlijk gezegd. Nee hoor. Die bepalen we nog altijd samen, zoals we het eigenlijk altijd gedaan hebben. En ik ben voor eindverantwoordelijk, maar zo doen we het altijd. Dus daar verandert niks in. Nee, de vrouw doet eigenlijk net zo volle. Maar dank ik aan de vrouw van het Dwight Lodewegers. De wedstrijd van Heracles, want je mist er nogal wat. Hè? Want binnen, Jordi Buijs is waarschijnlijk het hele seizoen is oer van hem. Ja. Slagveer is er net bij. Joey van den Berg is ex-kost. Ja. Hoe los je met alweer op? Daar komen we gewoon weer nieuw in. En die gaan het gewoon weer doen. Ja, maar hoe? Waar? Nou, dat is zo dat Pele van Aanholt vandaag voor het eerst heeft meegetraind met de groep. Nou, we afwachten hoe Pele weer terugkomt. Kan Pele spelen? Nou ja, dat is hartstikke mooi, want dat willen we heel graag. Dus het is nog niet helemaal duidelijk hoe het precies gaat komen. Nee, maar je hebt ook een hele snelle selectie. Dat is toch wel een heel goed nadeel eigenlijk. Saffolle smaak en binnen net. Nee, dus het is jammer dat als jij een rechtsbuiten geblesseerd hebt, dat je niet een rechtsbuiten weer in kunt brengen. Hè? Dat is er op dit moment niet. Maar het is wel zo, er zit ook een andere kant aan. Het is jammer, maar kijk naar jong talent. Hè? We kunnen ze wel mensen de kansen bieden. En dat vind ik op zich ook gewoon hartstikke mooi. Hè? Pelle van Amersfoort is nog een A-junior, maar heeft zijn debuut al gemaakt, heeft al gespeeld. Nou, dat zijn wel hele mooie dingen. Morten Torsby, die al heel veel minuten maakt. Die zit mooi werper op de flank, denk ik. Dat zou zo kunnen. Ja, ja. Ja, want Jereveen heeft maar een beetje boetespelers. Jim hebben 4 voor de prijs van Trijen, denk ik. Hè? Jim stikken eigenlijk in de flankspelers. Ja, belangrijke posities. Dat wat ze wezen daar. Goed in zitten. Weet je alles van Gerald? Ja. Ze zijn ook zeldzaam ook goede rechtsbuiters. Ja, toch? Hey, en de rol van de assistent-trainer, hoe is die eigenlijk? Do is wel een sign van de assistent-trainer, dat is de cultuurbewaker van de club. Ja. Dat is zo, dat zou wel het mooiste zijn, ja. Ja, dat vind ik wel. Het zijn mensen die vaak ook weten hoe de groep traint, wat ze fijn vinden. Een nieuwe trainer komt dan is het wel goed dat er ook een soort overdracht is van wat zijn wij hier gewend. Dat vind ik wel belangrijk. Ja. Viel Sto direct een beetje de cultuurbewaker bij Jereveen? Ja, dat vind ik altijd zo'n stempel. Maar ik werk daar zo lang al. Ik bedoel, inderdaad. Ik weet in ieder geval hoe er vanuit de jeugd naar boven toe wordt gewerkt. En volgens mij is dat hartstikke belangrijk. Dat je de jeugd kent en dat je weet wat er door kan stromen. Ja, maar de H-trainer is vaak voor de korte termijn. En de assistent zou dan de lange termijn wat meer bewaken moeten. Ja. Zij is die rolverdeling ook bij hem? Nou, zo is dat nooit benoemd. Nee. Ja, maar er draagt de kennis wel bij die Johnny. Want de best bij de jeugd begonnen, staat er wel omheen. Dan kiest die club van onder naar boven steeds. Maar ja. Dat brengt al iets mee van maar ik weet hoe het hier werkt. Ja. Het is geen passant. En dat is in die rollen was. Nee, maar dat is ook gewoon duidelijk. Alleen ik wil maar zeggen van zoals jij dat nu neerzet, zo is dat nooit besproken. Alleen het is wel zo dat wij het talent wat we binnen onze club hebben, ja, dat je dat wel herkent. En dat je dat ook bij Dwight neerlegt van Dwight, er zitten een A-junior, er zitten die en die spelers. Precies, dan wist wat er omkomt. Ja, misschien wel beter dan Dwight. Oh ja, en met Dwight gaat gelukkig zelf ook kijken. Maar uiteindelijk zorg je ervoor dat inderdaad dat je een hoofdtrainer informeert van wat er speelt binnen een club. En dat is hartstikke goed. Ja, maar daar heeft die papier nek, hè, voor coach betaald voetbal. Dus daar wordt uiteindelijk ook op eigen voeten staan, neem ik gewoon. In de toekomst zou ik dat wel willen, ja. In de toekomst? Ja. In de nabije toekomst? Yes. Nou, nabije. iets erop. Morgen zei ja. Morgen, even van hier door. Nee. Jongens, de amateursport die bloeit echt op in Friesland. Dat zorgen we alle weekend in onze reportageserie Mijn Club. En Joert ben we op visite bij de voetballers van de Westereen. Wat was nou? Zo. Van oom in seks, daar had je voetballen. Tot oom in jong in de taal ongeveer. En dan wilde ik naar de ring in Van Kleester. Nou, daar had ik mijn vrouwtje ontmoet. En
Ja, dat zei ik. Op een gegeven moment bleef je erbij. En die waren in Haarlem. En ja, toen ben ik op mijn 20e of 19e een beetje daarheen gegaan. Dus ja, en toen weer hier eindoefening, om zo maar te zeggen, met voetballen. Toen ben ik daar begonnen te voetballen. En toen ben ik op latere leeftijd hier in het vriendenclubje van het snijden, ze treden een beetje bij waarom kwam. Nou, en toen hadden we hier mooi gezellig voetballen. Hey. Nou, winterdays doen we dat nog 3 keer in de zaal. En ja, dat bloedt fantastisch. Als dat shirtje ongeloekste, dan gaat er iets van je trooien heen. Zo van, wie ben wij? Best je alles nou nog? Nee, nou heb meer. Nee. En dat vind ik wel jammer. Ja, maar ja, zo hoort ik steeds altijd bij DTD. Want ja, mijn vrouwtje die zei ik wil naar die jongens staan. Nou ja, dan zeg ik toch mee, maten. Want ja, om het einde van het feestje dan besluit het kabinet. Hè? Dus zo is het gewoon. Ja. Goed jou. Nou, waar erbij? We hadden 2 jongens hier. En Mike, de oudste, die is 28. Mike die is 26. Nou ja, kleren die haalt bij Haarlem voetballen. Ja, je had allebei. De ene had een vrouwtje uit Britsum bij. Nou, daar had er nou ook een hoeskaart. Dus ja, nou ja, je zei dan ook ik bij DTD voetballen. Ik jullie hebben een hongertje hierheen gaan, maar ja. Is er ooit je hoop, hè? Ja, die had ik nog. Dat zou voor mij het mooiste zijn. Dat ze zijn, nou wie het wat begonnen, laatste hier. Dat we voetballen gaan naar de wedstrijd. Maar ik denk net dat dat erin zit. Maar een red-green shirt om de schouders van de zwam, dat... Ja, dat zou het mooiste zijn. En dan weer naar binnen! Ja! Ja, daar leidt er. De leider, de Westereen, de reertjes. Gerald, ik kan me vaststellen, dan is het in september. En je kijkt de transferwindow, hij je achter je lid en dan show je me corona, Marcel Keizer, Do. En dan denk ik, nou, dat hebben we mooi van elkaar. Mooi ploegje, aardig ploegje, dat doet ik blikken. Goed voetbal. En dan ben we nou amper 3 maanden verder. En dan begint eigenlijk het donder zo meteen op een nij. Ja, dat klopt. Ja, hoorde je hem rekken dat je een soort spelers kwieteruitje zullen? Hoor je de rekken, man? Ja, daar houden we wel rekening mee. En dat was ook wel... Wij hebben ook niet het gevoel 1 september dat het voorbij is. Dan begint het eigenlijk alweer voor de winterperiode. Maar bijvoorbeeld Roesnak, laten we die er nou eens uitpikken. Eerst even wat mooie beeldjes van Roesnak, hoe goed hij nou eigenlijk is. Ja, dan praten we dan verder. Heel goed, niet te veel. Albert Roesnak. Met de vrije schop. En die schiet hem geweldig in de bovenhoek. Geweldig aan en rond het schitterend af. Nou, toch een van de smaakmakers eigenlijk dit seizoen bij Cambuur. Hij wordt hier van Manchester City. Ontemal de winterstop. Maar hoe komt het bij hem? Maakt hij het seizoen al in Lauwert? Nou, daar hebben we wel goed gevoel bij. We zijn zowel met hem als met Manchester City in gesprek. Alle partijen die hebben er wel oren naar. Ook Roesnak zelf, want dat is een belangrijke factor natuurlijk in het geheel. Had hij wel een stem, Roesnak zelf? Nou, uiteindelijk wel. Uiteindelijk wel. Ik bedoel, als hij niet wil, dan houdt alles op. Maar het is net zo dat Manchester City bepaalt wat hij de rest van het seizoen maakt. Nee, dat bepaalt hij. Alleen Manchester City heeft daar ook wat over te zeggen. Maar de eerlijkheid gebied te zeggen dat de rol van Roesnak bij Manchester City... Ja, ik verwacht niet dat hij volgend jaar bij de selectie van City zal toetreden. Is hij na dit seizoen transfervrij, Gerald? Of, ja, maar omdat hij nog onder de 23 is, zit er nog zo'n opleidingscomponent aan. En dat loopt echt in de tonnen bij hem. Dus er zal een soort samenwerking met City moeten gaan plaatsvinden hierin. City is ertoe bereid. Daar zijn we goed over in gesprek. Dus het is nu eigenlijk eerst belangrijk dat wij er met Roesnak uitkomen wat arbeidsvoorwaarden betreft. Zou Roesnak bij JRV passen eigenlijk? Zo'n goede voetballer. Als Deli Sinkgraven van de winter naar Ajax stak je het? Zo'n goede voetballer past ook bij ons. Ja. Zeker. Ja, dat is hiermee opvallen, Roesnak. Ja, dat is een goede voetballer. Ja, en dan die orenspelers. Macrini wil net verlengen. Bijker wil ik nog even wachten. Drosten. Ja. Nou, we hebben een hele serie spelers die aflopen waarvan wij zeggen, nou, daar willen we wel mee verder.
die jongens hebben inmiddels ook geroken aan de eredivisie. Die zitten af en toe ook in het spelershome met de tegenstanders te praten. En dan weten ze ook wat er elders verdiend wordt. Dus die kijken nu wel even de kat uit de boom voordat ze bijtekenen. Nou, dat is niet erg. Dat hoort bij voetbal en bij een club als het onze. Alleen ja, dat betekent wel dat we en vervangers moeten zoeken. Maar kunnen je ook wat hudder opstellen? Bijvoorbeeld Hoornhavering, je had nog 20 punten. Het moet wel heel raar in, wil Cambuur dit seizoen nog degraderen. Kun je dan ook hudder opstellen en zeggen Jim Macrini van oké, het is nou of bijtekenen in de winter, of we stellen je die gewoon net meer op. Want eigenlijk word je dan gewoon trokken in mijn spelers. Weet je, een tak om het seizoen weer, die je dan weer broeken matten. Ja, nou, harder opstellen. We moeten gewoon in het belang van Cambuur ons opstellen. Als ze niet willen verlengen en we zouden de komende 4, 5 wedstrijden nog genoeg punten pakken dat we wat comfortabeler zijn wat betreft handhaving. Want dat is ten koste van alles moeten we ons handhaven. Is dat in beeld? Ja, dan zullen we er alles aan doen om ze te verkopen. Na 31 januari zijn ze waardeloos geworden voor ons. Nou, dat is zonde. En daarna zullen we gaan kijken van, nou ja, als wel jongens doorlopen en zij niet, dan ga je ook een keer kijken van, moeten we niet eens naar volgend jaar alvast gaan toewerken. Maar hard opstellen in de zin zoals Ajax zat met Soleimani en PSV met Toivonen deed. Dat zijn we niet van plan. Het zijn jongens die ons heel veel gebracht hebben. Ze zijn gepromoveerd met ons, ze hebben ons gehandhaafd. Daar gaan we niet heel asociaal mee om. Nee. Maar is er een belangstelling voor die spelers voor de winterstop, denk je? Voor een El Macrin die bijgeliefd die toch wekelijks wel redelijk opvallend zien verrukdocht in de daar wordt wel naar geïnformeerd. We hebben natuurlijk ook in de markt aangegeven dat we jongens wel willen verkopen in de winterstop. Nou, dat ruiken ook makelaars en die horen dat en die gaan met die jongens de boer op. Veel in het buitenland. Dus we worden wel eens gebeld met de vraag van wat moet die kosten, En ik een Betje toch? Ja, ik bedoel de topscorer van Nederland. Topscorer van Nederland. Ja, van de club. Dat je op zondagavond, als je de topscorers langs ziet komen, dat er een Cambuur-speler bij zit. Dat is lang geleden. Ja. Maar ja, die heeft nog een optie in zijn contract. Dus daar hebben we ook wat meer de tijd voor. Dus daar zouden we graag het seizoen mee afmaken, minimaal. Maar die andere jongens, die zul je toch echt in de winterstop kwijt moeten. Ja. Ben je hem trouwens benauwd voor dat je hem toch nog spelers kwijtraadjes zullen in de winter? Nou, we houden het liefst de groep bij elkaar. Maar je hebt wel zo'n snelle selectie. Je moet eigenlijk net nog spelers weer kwijtraadjes. Maar ja, goed, we weten alle jaar de interesse van Ajax, Manchester United en Liverpool van Deli Sinkgraven. Al die grote clubs, hè? Ja, ze willen hem al hier, hè? Ja. Had ik Jim wie? Hij heeft het er wel eens bij, moeder, want zo'n Sinkgraven is hartstikke jong, hè? Ja. Ik zei, jongen, gaat toch lekker, bloot al lekker buisbal in dit seizoen. Dan is hij fantastisch ontwikkeld, krijgt alle ronde. Hij heeft een fantastische status. En als nou op die 23 miljonair is, op die 24, wat doet het er al hier daar? Hij heeft dat soort gesprekken wel eens bij die jongens. Jawel, met Deli. Deli komt natuurlijk, speelde voorheen ook bij mij in de A-junioren. En we werken bij ons bij de jeugd met mentorschap over spelers. En over talentvolle spelers. Nou, Deli zat bij mij in het pakket. Dus ja, dan praat je wel over een termijn, een planning maken. Nou, ik moet zeggen dat het wel wat sneller is gegaan dan we hadden verwacht. Maar nu staat hij op een punt van welke route ga ik maken? Nou, daar wordt inderdaad wel over gesproken. Ja, en dan, hoe je het ik verkeerd. Ik bedoel, als die grote clubs komen en Manchester zou komen, ik noem maar wat. Ja, dan zou het voor ons geweldig zijn. En Manchester zegt van nou, we staan nog een jaar bij jullie. En dan halen we hem op. Ja, maar een logische tussenstap zou Ajax vanzelfs wees. En Ajax dan ook naar Amsterdam te heljen. En dan moet je dus op zoek naar wat oors. Als dat gaat gebeuren, dan moeten we inderdaad wat anders erbij gaan. Ik zou Ritsmeijer heljen. Ja. Toch? Marcel Ritsmeijer, toch een uitstekende voetballer? Prima voetballer. Daar weet hij hem alles van. Prima voetballer. Maar daar weten wij natuurlijk alles van. Ja, toch? Dus maar goed, daar wordt intern natuurlijk wel over gesproken. Over welke stappen we zouden moeten maken. Goed. Ja, afwachten. En Jordi Buijs, die is nou, dus de rest van het seizoen is uitskekelen, is nog een maand met die revalideren, Kruisboorn. Komt er een vervanger voor? Nou, dat is zo pril. Ik bedoel, we weten dat hij zwaar geblesseerd is. Nou, en natuurlijk wordt er intern wel wat over gesproken van welke kant moeten we uit. Maar dat is eigenlijk nog verder helemaal niks over geroepen. Nog helemaal niks? Nee. Oké, jongens, we beginnen eerst eventjes naar de quiz, hè? Het spelerspaspoort. De makkelijkste quiz van Nederland. En de vraag is op een ei, waar wint dit? Is het A, Thomas Dalgaard en Martijn Barto? Denk je nee, het is B, Sam Larsson en, een oude bekende, Berend Schootstra? Of is het C, Kenneth Otikba en Kelvin McIntosh? Jongen. Mail je antwoord, Favage naar bient@omroepfriesland.nl. Bam! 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 Bam!
Ja, en te winnen trouwens net al te regeld, denk ik, deze objecten op een ei net. 2 wedstrijdkaartjes voor de wedstrijd Cambuur NAC. En de winnaar van Vlien Wieke, dat is Vrouwtje de Vries. Die zit nou ook onder in beeld uit Lumbert. En zij wint 2 kaartjes voor de wedstrijd Heerenveen Heracles Almelo. En we doen bij Omroep Friesland extra verslag op de radio van die 2 Frieske betellen voetbalclubs. Sneur om jou zoon, dan ben ik bij de wedstrijd Heerenveen Heracles Almelo. En op Sneur zit collega Geert in het Cambuurstadion om verslag te doen van Cambuur AZ. En die wedstrijd begint om kwartier voor 9. Ja, hebben we het over een heel soort spelers hebben we het horen, hè, die het eventueel misschien wel of net voortgaan. Maar toen dacht ik van de middag, hoe zit het eigenlijk met Henk de Jong? Henk de Jong? Ja. Onze trainer? Ja. Je kent hem wel. Ah, Henk doet fantastisch. We hebben 20 punten. We gaan hard richting handhaving. Het is de nationale knuffelbeer. Ja, nou, niet alleen Henk, we hebben een hele goede staf. Ik denk, we hebben ook spelers is het kapitaal van de club. We hebben niet de duurste spelers, dus we moeten het op een andere manier doen. Nou, staf is heel belangrijk voor ons. Dus we werken heel veel met videobeelden. Alle trainers zijn dag en nacht met de jongens bezig. Dat snap ik al hier, maar ben je hem benauwd? Want het is een heel lang verhaal. Maar ben je hem echt benauwd dat Henk de Jong misschien wel... Ik weet, het is zijn eerste seizoen. En het is misschien wel te rap wijs om te zeggen van... Ik je nou al wat. Maar ja, het zou samen zijn wijze keer toch Geert? Nou ja, er komt toch een keer een moment dat zo'n trainer... Ik denk hetzelfde wat die spelers denken. Ik ken wel cashen. Ja. En de Soer Sammer is een keer een prachtige club voor hem kleert. En wij hebben dan maar een beetje het gevoel, het is Henk en die blijft wel bij Cambuur. Maar ik denk dat het toch wel wat oorzaakt. Hij zit er echt wel voor zijn eigen carrière. Hij is 50. Ja, maar daar is ook niks mis mee. En als dat zo is, dan is dat zo. Dan Kijk, wij zijn een club, we moeten spelers opleiden. En ook dat geldt voor trainers en voor mensen van kantoor. Als je ze uiteindelijk naar een hoger niveau kunt afleveren, dan is dat alleen maar goed voor de club, goed voor de uitstraling. En als Henk volgend jaar naar Ajax kan, of naar AZ, of naar de Bundesliga, weet ik veel. Dan zou dat fantastisch zijn. Dat gun ik Henk van harte. En dan moeten wij weer op zoek naar wat anders. Maar hoe zit het met je contract? Hij heeft een 1-jaar contract maar een optie? Ja, en als we ons handhaven, dan heeft hij gewoon nog een jaar. Dan weer het nog in een jaar, ja. Zo weer. Maar als er een kans zich voordoet dat hij naar een hele grote club kan of een hele mooie stap maakt, ja, dan moet je daar net als met spelers over praten. Maar ik vind het altijd, het is alleen maar een compliment voor de club als dat soort dingen gebeuren. En dan komt er weer een nieuwe Henk de Jong. En als ik wegga, komt er een nieuwe Van der Belt. En als Roesnak weggaat, komt er een nieuwe Roesnak. Maar het is allemaal goed voor de club als dat gebeurt. En Nijman, het is allemaal wat speculeren. Maar goed, we zitten er nou toch. Marinus Dijkhuizen, zou dat een optie wezen kunnen? Wit wel neemt, hè? Ja. Marinus Dijkhuizen, ja toch? Nou ja, ik vind dat Marinus het geweldig doet. Marinus, als Henk weggaat... Marinus halen. Geel van der Belt, luister naar mij. Dit leggen we hier nu vast. Ja. Als Henk weggaat, haal jij Marinus. Nou, want het is geregeld. Dat is een fantastische trainer voor jullie. En hij heeft het geel en blauw in zijn bloed. Ja. Nou, ik denk sowieso dat je bij Cambuur wel een gepassioneerde trainer moet hebben. Ja, maar hij heeft ook dezelfde opvatting als Henk de Jong. Dat zie je aan Excelsior. Mooi, lekker aanvallend voetballen. Johnny, wanneer is Hoesto echt als haattrainer onder de slag willen? Die planning heb ik niet. Ik zou... Elke heeft toch een bepaalde planning, hier en wel in de voetballerij. Jawel, maar voordat je het witte beter hoort. Nou ja, dat is dan zo. Maar de komende jaren zou ik prima in mijn rol willen blijven zitten. Dus, en vanuit daar ontdekken of ik überhaupt geschikt ben daarvoor. Dus maar goed, je hebt de papieren. Ik heb de papieren, ja. Maar ik ga het ontdekken. Ja, dus in principe ben je er dan geschikt voor, toch? Ja, dat zou ze wel zeggen. Hè? Oors, kijk die papieren net. Nee, maar ik bedoel, voor mij geldt dat ik nu voor het eerste jaar assistenttrainer ben. Dat bevalt me prima. Ik leer een hoop en dat wil ik graag zo doorzetten. Okay, en morgen dus als haattrainer op de bank. Ik wens je daar een heel soort succes. Geert, thanks voor die komst en analyse. Gerard, het geldt ook voor jou uitstekend. Ons A4, Manje, dan is Biet de Weg vanzelfs van nou of eerst een heel goed weekend. Dag. Ja, Cambuur AZ. Cambuur doet goed, AZ ook. Dus ik denk 1-2. Bient Sport, waar het mij mogelijk maakt toch Friesland lies.